vee van boer Tom de Groot uit Gwatem is zoen verklaren na een nieuwe keuring van een orenveedokter. De kei waren vliende weken van de pleats hellen door de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit, omdat het net in goede conditie wezen zou. De Groot is ik eermerkwegerder. Het tal WW-uitkerings in Friesland is in de oude hier maar meer dan 18% toenaam. Dat blikken uit cijfers van het UWV. Vooral in de zorg binnen protte haar werk kwijttrekken. Deze ontwikkeling liet zien dat de zorg net meer de banenmotor is die het in het verliezen wil wie. De loonmacht is voor zijn jorendaagse training joert op een gediek belonen. Zo'n mandje is het leger in Friesland dwande met een grote militaire oefening. Bij de gediek is er seberen een pleats bezet door rebellen. Het doel is dat de loonmacht de pleats op tactische wijze inneemt. Bij de ploegenachtervolging in Sochi vreed zullen Sven Kramer, Jan Blokhuizen en Koen Verwij rieden. Jorrit Bergsma is reserve. Bij de vrouwen zitten Irene Wust, Jorien ten Mors en Lotte van Beek in het team. Marit Leenstra is reserve. Joen en vannacht Rijn, een stevige zuidenwind. Morgen waait het hut, krijgt 6 uit zuidelijke richting. Het rijnt en het wordt maximaal 9 graden.